Cambuur trost die het eerste echte test. Sjoerd de Jong op jacht naar trilogie Jong Nederland. En verrassende winnaar bij het Koningsleppen. Dit is de sport van maandag 15 juli. Goeien en welkom bij Boppenslag. Aansteekbeelden van heegspringer Douwe Amels, die het Europees kampioen was. Maar we gaan eerst naar Frankrijk, want daar is ons verslagjouwer Roelof de Vries. Op de reisdag van de Tour de France giet hij op zoek naar de Friese deelnemers. Ja, Roelof, ik zei het al, het is een reisdag. Je hoort alle ploegen jou dan een passenconferentie. Hoe gaat dat bij de Belkin-ploeg van Us Bouke Mollema? Nou, heel relaxed eigenlijk. Niks aan het handje zoekhaast. Ze willen een heel soort passen. Voel me op hier in het dorpje Grignan. Je kunt het hier zien. Heel mooi pittoresk. Het dorpje zei die in Frankrijk wel kennen. In het hartje van de Ardèche. Het is heel rustig. Mooi hotel. Het laat er super mooi bij. Zijn geluk wat dat betreft op de reisdag. Want morgen zitten ze bijgelijk in een Formule 1 hotel. Kissa maar. Dat ziet er heel mooi uit. En hij praat maar een heel soort passen. Maar Italiaanse, maar een heel soort Nederlandse, Engelse, Belgische. Ze winnen er eigenlijk al wel bij aanwezig. Maar Mollema is een echte nuchtere Noorderling. Komt niet van Italië uit. Is heel rustig. Nou, Juster, we hadden al je schenken. Wie een ongelooflijk drege etappe. De langste, Mai die klim op de Mont Ventoux. Hij ziet er goed doorheen. Maar hoe wie dat Joet op die reisdag? Wie er weer wat fit? Ja, hij is echt wel kapot. Maar hij is wel weer goed weer bijkam. Want hij is heel relaxed, hij is heel nuchter. Als ik vreeg van hoe is het nou, Mario? Ja, nee, goed joh. Ja, we moeten even bijkomen, even rusten. Dus dat is wel heel erg relaxed. Je weet het misschien net 100% zeker dat hij nou inderdaad echt helemaal bijkam is van die hele zwiere etappe op de Mont Ventoux. Finishberg op derde. Maar hij zit uiteindelijk hij zit nog altijd in het tweede, dat is het voordeel. En ik praat even met hem. En, nou ja, dit tweede plakje, dat was zelfs fantastisch. En dat is zelfs voor Bouke Mollema boven verwachting. Ja, tot nu toe wel. Tot nu toe gaat het super. En van tevoren had ik natuurlijk nooit verwacht dat ik op de tweede rustdag nog tweede zou staan in het klassement. Dus daar ben ik dik tevreden mee. En het is nog 1 week natuurlijk tot Parijs. En ik hoop hier te blijven staan natuurlijk. En daarvoor zal ik geen slechte dag mogen hebben in ieder geval. Heb je enig idee hoe het in Friesland en in de rest van Nederland ontdekt qua Mollema-gekte? Nou ja, je krijgt wel natuurlijk veel berichten mee in Nederland en je leest en hoort natuurlijk wel het een en ander. Maar het is mooi dat de mensen zo meeleven. En het is natuurlijk ook lang geleden dat Nederlanders zo goed hebben gestaan in het klassement. Dus aan de ene kant ook wel enigszins te begrijpen. Maar ja, het geeft wel een soort van extra steuntje in de rug dat de mensen zo meeleven. Dus dat is heel mooi. Het doet hij wel wat. Ja, zeker. Dat is heel mooi. Ook gisteren op de Mont Ventoux hoeveel Nederlanders daar al stonden en ook in de rest van de rit. En ja, de rit naar Alpe d'Huez zal het waarschijnlijk nog een stuk meer zijn. Dus dat is wel heel speciaal. Ja, de Mollemania, zo nemen we het al. Hij stiet wat in het algemeen klassement op 4 minuten van Froome. Valt er nog wat te heljen? Nou, dat eerste plak daar, of is het gewoon de tweede plak echt gewoon verdiegen je matten? Nou, dat mag je eigenlijk wel stellen. Het God My Froome is 4 minuten. Dat is echt verschrikkelijk grut natuurlijk. En boven dat komen nog wat bergen aan. Op de Westbijkelijks 2 keer. En die hoorden ben ik net verkeerd, die bergen. Tietrit komt er nog aan. Daar is Froome ik best wel goed in. Dat scheelt ik. Dus er komt nog wel door. Je kan er wel wat verwachten van Froome. Maar dat God van 4 minuten, dat is wel heel erg grut. Het wordt wat dat betreft toch echt die 2 minuten verdedigen. Of dat tweede plak verdedigen. Want stel dat dat helpt, zo zelfs ik al een fantastische prestatie wezen. Mooie etappe dus naar Gap. En dan zie ik je vanzelfs die oren vries ik nog even op. Liewe Westra. Want die is er ook nog gewoon. En dat is misschien mooi. En wel een etappe. Het is een beetje vlak. Zitten wel wat bergen zien. Maar het is net echt de Alpe d'Huez bergen, zeg maar. Dus misschien kunnen we morgen nog wel wat van Liewe Westra verwachten. Zo wij kunnen bij die Vries hoe het gaat. Oké, Roelof de Vries. We sjoggen hem de komende weken nog in Joet en orenprogramma's. Bedankt Roelof en een soort plezier daar. En dan gaan we naar voetbal. Want Sportclub Cambuur had de eerste serieuze test van de tariding goed trostien. Na alle rommel-oerwinnings in amateurclubs waard Sparta Rotterdam nou met 2-0 verslaan. Het was de eerste oefenwedstrijd in een profclub. En dus voor trainer Dwight Lodewegers een mooi moment om te zien hoe zijn ploeg de vasthier. Dwight Lodewegers is nu 3 weken dwaande om zijn ploeg vorm te gaan. In de amateurs gaat het aardig, maar van echte weerstand is dan geen sprake.
Lodewegers is voor de wedstrijd dan echt nieuwsgierig hoe zijn ploeg onder druk reageert. Dat krijg je straks ook natuurlijk in de competitie te maken. Dus het wordt heel realistisch eigenlijk. Hè? Van waar gaan we verdedigen? Hoe hoog gaan we, hoe vroeg gaan we druk zetten? Gaan we storen? En vooral ook wat doen we in balbezit? Hè? Dus dat zijn echt mooie potjes om te spelen nu. De verdediging van Cambuur zocht er haast hetzelfde uit als vorig jaar. Maar Drosten, Van der Laan en Bijker. Eén nijgezicht erbij kwam, dat van Ramon Leeuwin. Oerkamp van ADO Den Haag, maar hij had hem vlug ompast. Ja, voetbal blijft voetbal, dus ook hier. Alleen het is weer even een ander gedeelte van het land en een nieuwe groep. Dus dat is het is weer leuk en wennen, maar ja, het bevalt goed. Ja, want waar moet je het meest aan wennen? Ja, dat de andere kant van het land is. Hè? Dus nieuwe teamgenoten. Het is weer even spannend allemaal, een nieuwe trainer en de club leren kennen. Maar goed, als je eenmaal op het veld staat, ja, dan blijft het allemaal hetzelfde. Cambuur lid van begin al een Sjen wat de intenties binnen de dier. Goed en verzwarige voetbalspelen en waar mogelijk het initiatief nemen. En dan vlug liet dat de eerste kans. Luirink kopt hem haast in eigen goal, maar Sinou tikt de bal nog in de lotte. Maar Cambuur zet Sparta betiet vast en versteurt de opbouw van de Rotterdammers. En mooi effect, want er komen meer kansen. Ek hier betiet druk zetten, de bal onderschept. Martijn Barto maakt de kans, maar Sinou zit op het goede plak. Zo krijgt Cambuur in het eerste jaloeren een paar goede mogelijkheden. En de beste is misschien wel voor Martijn van der Laan. Hij zet zelfs de onval op, geeft een combinatie om met Erik Bakker. Van der Laan rent terug, maar weer zit Sinou in het paard. Geen goals, maar het zocht er goed uit in de beginfase. Ik vond de eerste helft dat we echt heel goed hebben gespeeld. Dat meen ik. Hè? Zo van wauw, wat gebeurt hier nou? We waren zelf ook een beetje verbaasd. We begonnen goed. Ze wilden druk zetten. We konden steeds een vrije man op het middenveld vinden. Waar het opvalt is Mart Dijkstra. Hij speelt het vanuit het middenveld, had de onviersbaan om en stuurt en coacht een protte. Er zijn veel jongens al aanvoerder geweest deze voorbereiding. Dus ja, wat dat zegt, dat zal moeten blijken. Maar ja, ik weet niet. Je moet gewoon doen wat je moet doen natuurlijk. Maar ja, zo'n onviersbaan, dat jou toch ook een stukje verantwoordelijkheid. Ja, dat zeker. Kijk, ze verwachten natuurlijk van mij dat ik ga coachen en dat ik de jongens neerzet. En ik denk dat misschien dat ze de aanvoerdersband daarom geven om dat te stimuleren. Maar ja, dat probeer ik sowieso te doen en het is leuk om altijd aanvoerder te zijn. De speelwijze van Cambuur kost het wel een protte kracht. En geen wordt duidelijk dat er conditioneel nog wel wat te winnen valt. Sparta komt beter in de wedstrijd en wordt een paar keer gevaarlijk. Onder oren met Donovan Deekman. En het dichtst bij een goal komt Johan Voskamp, maar zijn kopbal gaat via de latte oer. In de tweede helft een protte wissels aan beide kanten. En dat komt het spul net ten goede. En toch scoort Cambuur nou wel. Een hoekskop van invaller Oebele Skokker wordt door El Macrini verlengd. En van dichtbij werkt Paco van Moorsel de bal in de goal. Skokker draait de bal scherp in. El Macrini, een oren-invaller, kopt terug. En maar de knibbel tikt van Moorsel binnen. En op de basis van de tweede goal zit Mart Dijkstra. Hij komt mooi op over het middenveld, behoudt de toersjog en begint het invaller Johnny de Vries. Die helpt in één keer prachtig uit en zet Cambuur op 2-0. Dat Cambuur in de eerste helft een naaileert om te scoren, slag het dat tevreden niet van Lodewegers in de tweede helft wel. Ja, we hebben er 2 benut. Volgens mij hebben we er een stuk of 6 gehad. Nou, dat is een redelijk gemiddelde. Ik denk dat in de competitie dat je niet 25 kansen gaat krijgen in de wedstrijd. Dus die kansen die je krijgt, als je er van de 6-2 inschiet, is redelijk. Dan kun je wedstrijden mee winnen. Dus nou, dat hebben we gedaan, dus dat was mooi. Schiet je er 1 in, dan kan het. Schiet je er 0 in, dan win je nooit geen wedstrijd. Dus er moeten er een paar in. Cambuur is betieden echt kwetsbaar, want de keren dat Sparta gevaarlijk wordt, ontstaan haast alle keer uit een counter. Cambuur zit dan te vier vooruit en maar één lange bal uit de verdediging iepen. Van der Laan corrigeert dat hier maar een uitreding die het gewoon wel garant zit voor een rode kaart. Maar omdat het hier om een oefenwedstrijd gaat, spart de skiezochter de verdediger. De vrije trap gaat uiteindelijk oer en zo wint Cambuur met 2-0. Maar Lodewegers weet hij nog een werkje met zijn ploeg. Dat wat we gedaan hebben in de eerste helft, nou, dat vergt natuurlijk heel veel. Dat is ook conditioneel, dus het is warm, drukkend. Maar eigenlijk moeten we dat vol kunnen houden. Hè? Dus nou is het, waar ik aan kan werken is met de groep om te zeggen van... wat hebben we nou in de eerste helft wel gedaan, wat we in de tweede helft niet meer deden. En als je ze daarvan kunt overtuigen, dan maak je het volgende stap. Want dan leren ze namelijk van hun fouten. En dan weten ze waar het probleem ligt en dan kunnen ze er wat mee doen. Zij is dat. Douwe Amels van Drachten is dit weekend Europees kampioen heegspringen worden in de categorie onder de 23 jaar. En hij deed dat ook nog eens met een dik persoonlijk record.
De dragster zit voor het eerst in zijn carrière in de finale van het Europees kampioenschap dat in Finland houden wordt. In die finale verbreekt hij eerst zijn persoonlijke record van 2,22 meter naar 2,26 meter. 4 andere atleten haal je de hechte ek en dus gaat de balken naar 2,28 meter. En of het niet is, springt Amos daar in 1 keer doorheen. Prachtige sprong en dan al een geweldige ontlading bij Amos. De oorring klopt. De snelheid en hechte ek. En hij pakt in 1 keer 2,28 meter. En dan is er nog 1 man die het Amos van het goud aanhouden kan. De Rus Tsiplakov. Hij gaat voor 2,30 meter. En Amos wacht het in spanning aan. Wat docht die Rus Tsiplakov? Hij helpt het net en Douwe Amos pakt het goud. Ja, dit is fantastisch. Een gouden medaille, 2,28. Ja, dit kind net beter gewoon. Dus dit goede wordt echt net beter. Amos docht dan ook nog een onval op het Nederlandse record van 2,30 meter. Dat zit al zo'n 1999 op naam van Wilbert Pennings. Het slag het Amos net, maar hij komt er wel heel dichtbij. Ja, het mooie van het Nederlandse record is als ik die verbrek, dan ga ik gelijk de kwalificatie hechten voor de Olympische Spelen. En dat is natuurlijk wel het doel in 2016 om naar Rio te gaan. Dus ja, dit is wel echt een hele goede stap een hele grote stap in de goede richting. Dat is gewoon echt heel mooi. Mooi. Sneuntejoen wie in Burgum werden traditionele kenningsleppen. De wedstrijd gaat om een van de 4 belangrijkste titels die er in het seizoen voor de leppers te heljen binnen. Op het spul staan de titels Prins, Koninginnen en Koning van het Leppen. Het koningsleppen in Burgum gaat om kransen. In Bart Helmholt wie de koning van Vliedendier. Hij verdiende dus Sneuntejoen zijn titel. Maar het zou net de jong van Bart Helmholt worden. Hier is het wanden in zijn eerste sprong. In die eindigt op 18,48 meter. Daar is Helmholt bepaald nog net tevreden over, maar reden van paniek is er echt nog net. Dat komt pas in de volgende sprong. Zijn laatste in de varronde van het koningsleppen. Het gaat absoluut net goed met Helmholt en hij komt op een afstand van 18 meter en 18 centimeter. En de witte koning van Vliedendier, dat prolongatie van de titel er dit jaar net in zit. Zijn lichaamstaal is meer als duidelijk. Ging Bart Helmholt dus naar de finale. Dit is Orne Galema in de voorronde. Klimt aardig in de stok, wiekt een beetje aan, maar springt toch een afstand van 18,83 meter. Is er zelfs net tevreden mee, maar kan op een stoeltje plak nemen om te zien wat de volgende man op de bad is. En dat is Stevens Hopma. Hier maakt zijn oor in. Klimt lekker in de stok. Even een beetje problemen daar in het midden, maar wordt keurig corrigeerd. Git wat skiën, maar dan toch een afstand van 18,94 meter. En staren gewoon rinnen de aantallen dus op. Dit is Jacobs Carrion. Een prachtige sprong van 19,27 meter. Op dat stuit de 4e sprong van de Joen. En hij is er hartstikke blied mee. Maar dan komt Isbrand Galema nog in actie. En heel starig gaat er naar het topje van de pols. Uitsprong is prima en daar verschijnt de 4e afstand van de Joen op de woorden. 19,98 meter voor Isbrand Galema. Ja, en daar kun je echt hartstikke blied mee wezen. Daar zit het nog een keer bevestigen. Voor Isbrand Galema, 19,98 meter. Maar het is koningsleppen. De resultaten van de voorronde gaan net mee naar de finale. Dit is bij de junioren Jan Burghout. Gaat lekker omheen en springt 18,9 meter. En hij is blied, want dat is een persoonlijk record. Het zou net een 4e afstand worden bij de junioren, want die komt op naam van deze man, Age Hulder. Een van de grote favorieten bij de junioren. Hij docht het nog wat beter als Sint-Jinstander en hij komt op een afstand van 18,30 meter. En hij is er blied mee, vingerkeven in de lucht. Dit is Wiebe Auke Posma, onderwijs naar een persoonlijk record. Lekker in de pols, het publiek wordt enthousiast en daar komt een afstand op de klokken van 16 meter 57 centimeter. Voor de tweede keer dit seizoen een persoonlijk record voor Wiebe Auke Posma, 16 meter 57. Maar het zal je net genoeg wezen om prins te worden van het koningsleppen, want dit is Bobby Zwaagman, de grote favoriet. Met centimeter 73 pakt hij in de finale de titel. En dan komt ze in zo'n finale. Ja, en dan weet je, het moet gewoon nog een keer gebeuren. Ja, klopt. Het moet nog een keer.
En ja, zoals vanavond het ging, het wou. Ja, ik ben er blij mee. Hij is blied en zij wordt ook blied. Helianne van der Wal. Ze verdienen het haar titel. Ze pakt de vrienden hier ook al de titel van Koninginne bij het Koningsleppen. Dit is de laatste sprong in de finale. 15 meter 30 komt er op de borden. En dan weet Helianne van der Wal dat het clear is. Ze kan de lokweensken in ontvangst nemen en zij weet het beste voor het laatst bewarie. Zij het. Ja, dat moest wel, hè. Dus we gaan weer op 0. Dus ja, geweldig. Dat ik vorig jaar in de finale het eerste. En ja, super. Bart Helmholt had de teleurstelling ondertussen verwerken en kan al glimlachen de zaak onzien hoe de zaken in de finale verrennen. Hier maar een sprong van Tevis Hopma. Hij zet in die finale een afstandel van 18,88 meter. De vraag is of dat genoeg is. Zien de resultaten op dat moment hoeft het net te min te wijzen. Maar het is wel te min. Hier is Jacobs Carrion. Sprong in de voorronde aan 19,27 meter en komt nu op 18,99 meter. Een prima afstand voor zelfs. Maar is het genoeg voor hem? Want er komt nog die Orne Galema in de oorrin. Bij de sprong in de finale gaat prima de stok in, dan de afsprong. En ook die is goed. En Orne Galema zet een afstandel van 19,67 meter. En hij werd ermee de koning van het Leppen 2013 in Burgum. En traditioneel maar de drie kampioenen dan nog één keer oer met de Frieske vlaggen en top. En Orne Galema, hij weet dat hij een van de belangrijke titels pakt had. Hartstikke leuk om te winnen, joh. Ja, dat blijf je net zo vaak als het koning was niet veel hebben. Dus zo, het keert snijden wat meer kansen voor in zijn jaar, maar wat veel hebben, hebben we een kans. En ja, het is misschien net de topwedstrijd en net de topafstand. En ik net iets de eerste afstand van de dag. Maar ja, je begint weer op 0 in die finale. En ja, dan ben je het en dan ben je een koning. Ja, schitterend, joh. Ja, daar doe je het voor. En straks hebben we de reguliere prijsuitreiking bij de top. En dan uit Keertsen, dat wel een soort kansen te winnen binnen. Gewoon wij is het Nederlands kampioenschap voor junioren, altijd in het Pinksterweekend. Maar dit jaar is dat de oors, want de Keertsvereniging uit Minnesgeer bestaat 100 jaar en had daarom de partij gekregen. Keertsen zo'n 21 jaar strijden met haar vereniging om de titel. Jo kennen deze jongen misschien nog wel, Pieter van der Scoot. In 2011 maken we een paar dagen voor de Freule een reportage en gebeurde dit. Bij de reportage wat er een soort oorsprutsen in de keertvraat. Gewoon sprutsen in columns bij geleaks oer een vreemde reportage. En zelfs de verslagjouwer, we nemen hem via net bij namen, wat even ompakt. Oren sprutsen nu schande van het gedrag van de keertse zelfs. Maar Pieter van der Scoot had er valleerd. En dat is dan weer het mooie van de sport. Hij had al 2 keer een haardklasse partij keert en doet het dus als keerster hartstikke goed. Hij had talent. En ik op dit NK, hoe leven ze de eerste omloop. Hij is dan maar even een extra trainen. Ja, hè? Ja, dat kan niet. Ja, ik spaar hem hier voor zijn team. Dat is tactisch. Dit wie kiele nog uiteindelijk? Ja, in het begin ben je net zo scherp, maar uiteindelijk pakt het goed uit. Hè? Hoe is Marty? Voor mij is het best. Ja? Ja, wat denk ik? Ja, nee, maar mij is het goed. Mooi. Want ik denk, ja, we maken hier even een soort van revival van, maar duur wordt. Ja. Het is een periode verlien. Hoe is je op die situatie toen weer waarom? Ja, dat is schaamt, hè? Dat is net best van mezelf, toch? Ja, zoals dat zag? Ja, wat er in Flensburg gebeurt. Ja. Nee, dat is, het moet eigenlijk net kennen natuurlijk, maar ja. Als dan die hele situatie zou weer waarom Jos? Als dan ik van leert, hoe werkt dat dan? Ja, daar heb ik zeker van leerd. Zodat die wijze er nooit pakt, ik goed uit en ik ben nou een stuk rustiger, dus ik heb ervan leerd. Is het echt een stuk rustiger geworden? Ja, als ik terecht verlies, dan is het oké. Maar als ik onterecht verlies, ja, dan kan ik nog steeds boos worden. Maar ja, het is... kan maar soms gebeuren toch, in boos worden. Dat kan soms. Gaat dus nou goed, want dan zit ik al zo nou dan in de haarklasse. Ja, klopt. Ik heb 2 keer mooi die, van de wegen die regen. Ik pak een peperietjes en ik kook 2 keer mooi dan, ja. Wat liet je gewoon een wat ze shot er al dik uit inderdaad, dat kan gebeurt. Nee, dat die met EK gebeurt, jongen. Dat is, dat lukt in de morgen om te verleden, maar ja. Oh, sloegen ze in de morgen, want hoe verleidest? Ja, we staan in de finale met EK muurkaatsen. Ja, België. Ja, klopt. En eerst zette hij gewoon 12 verleden. Ja, we waren volle bed en ja, dan verlies aan toen. Die ik dat gewoon.
Uiteindelijk gaan ze er in de derde omloop uit in Sint-Anne, een van de grote favorieten. De eerste finalist komt uit de wedstrijd tussen Sint-Japik en Tjemerum. Na 4-1 voor van Tjemerum wordt het uiteindelijk toch nog 4 gelijk en zelfs 6 gelijk. De opslag is hier van Arnold Zielstra van Tjemerum. Maar de poppenslag is er ook van Bouke Triemstra. En dus is de eerste finalist bekend en dat is Sint-Japik. Hendrik Koortstra. 4 gelijk, 6 voor jou erachter. En de krapper. Die bal gaat kweer. Hij zegt hem al naar de boppelin gaan, Sjoerd de Jong. Maar dat gaat er net. Mist de kans op die net al de grote keerts. En dus alles onder hang alweer in de tweede finale. 4 gelijk, 6 gelijk. Wat doet de coach? Hendrik Koortstra, 4 gelijk, 6 gelijk. Bal komt voorin en die is te 4 voor. En dus gaat het parcours van Sint-Anne op een beetje lullige wijze. Zijn mooi uiteindelijk wil ze toch naar de finale. Sjoerd de Jong keer voor de tweede keer achter elkaar de Jong Nederland partij winnen. 3 keer van Sint-Anne. Vrienden misschien dezelfde maten. Dat kan hij dus nou weer doen. De bal komt voorin, maar er komt nog een keer te lissen. En dus is het nog net dien en krijgt Sint-Japik nog een kansje. Bouke Triemstra. Het broeken van Teke Triemstra, die al meerdere keren de PC woon had. Safire zijn er net. Nou nog in de race om die Jong Nederland partij. Komt Farien bij Sjoerd de Jong. Die komt net onder die dikke kans. En dus wordt het 6 gelijk. In de hele finale kwamen ze weer om van 4-1. Wat kunnen ze nou? Ze staan op het D, maar kunnen toch nog een bordje pakken. Bouke Triemstra komt voorin bij Sjoerd de Jong. Slaat hem richting de boppen, maar Gitti krijgt net. Wordt hij nog keert of net? Ja, krijgt nog keert op Poortstra. En dus sluit er een dikke keert te richten van de boppen. Sjoerd de Jong, kan net al een maatje. Maar die dikke keert, per meter van de boppeline, komt. Krijgt boeten. Dus is het nog net hoe. Leeft Sint-Japik nog en wordt het 4-1. Het wordt 4-1 en 6 gelijk. En Sint-Anne kan het weer net aanmaatje. Het wordt zelfs 4-3. En dat is nou ik weer de staan. En het is weer 6 gelijk. Bouke Triemstra op die staan. Triemstra brengt de bal naar het perk. Daar voorin bij Sjoerd de Jong. Die gaat net richting de boppen. Zeker net. Het wordt een net al te krutte keerts. De 4e keer al dat het parcours van Sint-Japik op de D staat. En dat Sint-Anne het dus aanmaatje in. 4-3. Maar wel 6 gelijk en net een al te dikke keerts. Dus voor Sint-Anne. Sjoerd de Jong. Bal voorin bij Poortstra. En die bal gaat kweer. Ja, dan komen ze heel fier en heel dichtbij Sint-Japik. Maar dichterbij dan dit komen ze net. En dus gaat de winst naar Sint-Anne. En is daar de tweede overwinning van dit parcours. En het derde achter elkaar al van Sint-Anne en van Sjoerd de Jong. Ja, 3 keer achter de Jong Nederland wonen. En nou ja, ik heb nog 2 keer mooi ervan, dus wie weet. Ik kies het record bereiken, want er zijn 2 die voor jou een keer wonen. Dus dat is wel aardig geweest, toch? Is dat nog een aardig ietsje? De mogelijkheid is er nog. Ja, dan mag het elke keer lukken. Hè? Dus we zien het wel. Maar ik dacht op een gegeven moment, dit is clear, deze wedstrijd. Waarom is het nog zo spannend? Hoe kon dat? Ja, nou ja, ik wie de concentratie wat kwijt. En ik wie wat wurg. Nou, en dan telt het zich op. En nou ja, dan breng ik Helbe Gunn eerst in de partij. En dan 2 keer, nou ja, dan wordt het even, nou, dan wordt het mentaal even wat minder. Hè? Dan maai je het uitmaatje om het echt de klap. Hè? Ja, dat is nou gelukkig gelukt, maar ja, ik vind hem wel even dreig. Nee, maar nou denk ik, de titel is weer binnen. Ja, zeker weten. Ja. Ik ben hartstikke blij natuurlijk. Ja, een jonge feest vieren. Nou. Ja, dankjewel. En dit weer de sport van deze man die 15 juli na je weekend dan ben we er weer. En vanzelfs alle dagen sport in uw Nijsuitstuurings op televisie en radio en op internet. En nou dadelijk is er Nijs in Joert. Een heel mooie joent wenske. Doeg!